Bob is de sleutel, geloofden we. Met hem zouden we alle losse eindjes kunnen samenbrengen in één groot breiwerk. Maar nu we hem gevonden hebben, wordt dat breiwerk meer en meer een brei. We hebben hulp nodig. Van iemand die het kluwen in Elisa's brein voor ons ontwart. En misschien ook het kluwen in onze breinen, want wij begrijpen het niet meer. Maar ik kwam naar hier en ik dacht, ik zit hier precies zelf op therapie bij u. Gekweld door die hersenpan van Elisa. Daarom zit ik nu in het kantoor van neuropsychiater George Otte. Op de stoel waar normaal patiënten zitten. Ik vertel hem wat er is gebeurd. Nee, ik weet nog dat ik via jullie of via Randy van Dorst, ik weet het even niet meer zo goed, maar Randy had ook bij ITVA gewerkt. Dus dat was, ja. En ik zei van, waar ben je mee bezig? En volgens mij kwam hij toen met Bob aan en zei, nou, jullie wouden het eerst niet laten horen, want jullie waren er nog heel druk mee bezig. En ik was iets, ja, maar als ik niks kan horen, dan weet ik ook niet of we er iets mee kunnen. Maar ik ben wel heel erg benieuwd. Naar aanleiding van die audiowandeling. En toen volgens mij de eerste 2 afleveringen kreeg ik te horen. En toen had ik heel erg een vergelijkbaar gevoel wat ik had toen ik, wat is dat, 2,5 jaar daarvoor voor het eerst Serial hoorde. Gewoon, als het goed is, dan hoor je het meteen. Ik bedoel, er zit iets in waardoor je meteen weet, oké, ik wil de volgende aflevering. Ik ben hooked. En dat was nog in een tijd dat we volgens mij Netflix en Binge allemaal net een beetje aan het ontdekken waren. Het is allemaal zo grappig hoe snel dat allemaal is gegaan. In 2007 hadden we Ira Glass bij ITVA voor het eerst. Toen wist nog niemand wat een podcast was. Althans, behalve een hele kleine hardcore community van mensen als Catharina Smits, die allemaal rennen. Maar nee, ik hoorde Bob en ik hoorde ineens, ja, dit is schik. Je zit bij deze op het netvlies. Gewoon weten wat zij aan het doen zijn. Ik hoorde dat wat in die audiowandeling zat geen toeval was. Maar dat jullie heel duidelijk niet alleen maar zeiden van wij vinden Radiolab leuk. Maar ook echt heel erg goed weten hoe je in verschillende lagen een verhaal vertelt. Hoe je met Bob zowel als geluidservaring dichtbij, veraf. Je voelt alsof je op de gang staat met jullie. Je voelt alsof je helemaal ondergedompeld bent in een close-up in het verhaal van Elisa. En even later sta je met jullie op de gang in een totaalshot. Je voelt ook de perspectiefwisselingen tussen het verhaal van Elisa, jullie die het verhaal van Elisa vertellen, vervolgens wie jullie zijn in wat dat verhaal met jullie doet, waardoor eigenlijk de klassieke This American Life formule van we vertellen een anekdote en vervolgens vertellen we aan de luisteraar waarom dit relevant is voor hun leven, door het ook aan jezelf te relateren. Zo creëer je een hele rijke ervaring, los van gewoon het gevoel van een soort warm bad in audio. Muziek, gelaagdheid, alles wordt toegepast. En dat voel je. Dat voel je bij Radiolab. Daar heeft iemand met heel veel liefde, heel veel tijd in geïnvesteerd om dit heel mooi te maken. Dat is denk ik waardoor bij mij, los van het feit dat het een meesterlijk verhaal is natuurlijk, los van het feit dat iedereen aan Elisa's lippen wil hangen en luisteren van en weet de who done it of de does he exist van bestaat Bob of niet. En ik denk dat dat was waarom, ook al wisten we nog niet waar het ging eindigen, wat eigenlijk heel snel bij ons iets was van oké, sorry, maar kan dit ook in het Engels? En daar gingen we weer. En daar gingen we weer, ja.